Mira billen, toen de mina skeleton. Focal evidence, drijf ze mijn yellow tape afgebakend. Body lay op de grond, onderlaten ze missen. Absteen, ik moet 7 days. Ik is klaar in niks. Als je wil praten, moet je praten. Kogiaal blik. Voor jou maat, dat is wat ik wil. Maar ik is een chick wat. Ze zei man, ik ben mijn hard week voor de real gold. Voor de reader als mijn name kan doen, ik ging niet op. Hard week als je move zoekt, hoe kan ik wel stop zien mina? Reach voor mijn goal, dat is mijn ding. Ik wil ook reach, dus ik kan niet net zo blij niet. Ik kan ook je nang maken als ik in op bijni. Ik zit op je pussy met die M16. Mira billen, toen de mina skeleton. Mira billen, focal evidence. Drijf ze mijn yellow tape afgebakend. Body lay op de grond, onderlaten ze missen. Absteen, ik moet 7 days. Ik is klaar in niks. Als je wil praten, moet je praten. Kogiaal blik. Voor jou maat, dat is wat ik wil. Van money even ik no matter wat ben in je patten kom. But me nah gonna do crime for it. Coming on me, I get done it. She's really a new one op je battlefield. 50 caliber met 50 mal in het piep. Kom met de CV, had zich ja dit. CV had zich ja dit. Mary had zich ja dit. No wel lach ja dit. Super super zinnig ja dit. Alles al jullie dalen, but ik loe wel eens stijf met koelai het afgeslagen. Toen de mina skeleton. Focal evidence. Drijf ze mijn yellow tape afgebakend. Body lay op je grond, onderlaten ze missen. Absteen, ik moet 7 days. Ik is klaar in niks. Als je wil praten, moet je praten. Kogiaal wit. Ik hard voor jou, maar dat is wat ik wil. En je moet een chick wat. Ze zei man, ik ben mijn hard week voor de real gold. Voor de reader als mijn name kan doen, ik ging niet op. Hard week als je move zoekt, hoe kan ik wel stop zien mina? Reach voor mijn goal, dat is mijn ding. Ik wil ook reach, dus ik kan niet net zo blij niet. Ik kan ook je nang maken als ik in op bijni. Ik zit op je pussy met die M16. Mira billen, toen de mina skeleton. Focal evidence, drijf ze mijn yellow tape afgebakend. Body lay op je grond, onderlaten ze missen. Absteen, ik moet 7 days. Ik is klaar in niks. Als je wil praten, moet je praten. Kogiaal wit. Ik hard voor jou, maar dat is wat ik wil. Van money even ik no matter wat ben in je patten kom. But me nah gonna do crime for it. Coming on me, I did done it. She's really a new one op je battlefield. 50 caliber met 50 mal in het piep. Kom met de CV, had zich ja dit. CV had zich ja dit. Mary had zich ja dit. No wel lach ja dit. Super super zinnig ja dit. Alles al jullie dalen, but ik loe wel eens stijf met koelai het afgeslagen.